Zegt er, Piet, zegt de dokter tegen mij, du bent gek. Zeg, ik ben niet gek. Ik ben krank. Je zegt er, wie is het nou eens toen met die tweede vrouw van dingen? Ik zeg, die is weg. Wat zegt er, die is ook alle? Ik zeg, ja, die was zo vlot weg. Volgens mij heeft hij die eerste nog ingehaald. Piet zegt er, doet niks echt niet richtig. Zegt er, waarom ben ze vandaag hier? Ik zeg, ik zit hier helemaal verkeerd in elkaar. Ik zeg, ik heb last van de weerwolf. De weerwolf, zegt er, wat is dat? Ik zeg, vandaag haal ik een droed en morgen is er weer. Ik zeg, aan de achterkant zit een startbenkje. Wat moet dat benkje nou? Ik weet zeker dat mijn startje aan de voorkant zit. Ik zeg, mijn naast die lup en mijn voet die ruiken. Moet dat niet andersom zijn? Ik zeg, de edele delen zitten ook verkeerd. De edele delen, bij mij moest dat in de vinger zitten en bij de vrouw op een arm. Hij zegt, waarom dat? Ik zeg, toen ik niet meer goed te kleden. Toen ga ze in de café nou leuk meisje toe. Dan tik ze me op een shower en dan zei ze, ik ken niks dicht niet ergens van, hè. Piet zegt er, du bent gek. Ik zeg, ik ben niet gek. Ik koop in de mediamarkt. Ik ben toch niet gek? Piet zegt er, du bent echt gek. Wie kan dat toch? Ik zeg, Susanette, één is weg. Ik zeg, ik zat met een vinger vast in een beerfles. Naar de dokter gegaan in het weekend. Heeft er de vinger afgezet. Hij vond het zin van die fles, maar zo'n 15 cent statiegeld op. Ik zeg, weet zo wat afgezet betekent? Afgezet betekent afgesneden, of niet? Ja, zegt hij. Ik zeg, fout. Ik zeg, maar toen werd ik, omdat ik niet kon rijden, met de taxi, toen is afgezet, ben ik toen is afgesneden. Nee, uit de taxi voor de deur. Dat betekent afgezet, of niet? Ja, zegt hij. Ik zeg, nee. De dag erop kreeg ik de rekening. Toen bleek het te zijn afgezet. Betekent dat te veel betaald? Nee, te veel betaald. Dat betekent afgezet, of niet? Ja, zegt hij. Ik zeg, nee. Zeg, want ik ging me beklagen bij de vriend. En toen wordt de weg afgezet, is dat afgesneden. Te veel betaald, taxi, nee, borden op de weg. Dat is afgezet, of niet? Ja, zegt hij. Ik zeg, nee. Ik zeg, ik word voorzitter van een vereniging. En toen bleek het te zijn afgezet. Dat is niet afgesneden. De taxi niet te veel betaald, geen bord van de functie ontheven. Dat is afgezet. Wat denkt ze ervan? Nou, zegt er, ik zal maar goed kijken, want toen komen ze in een wit geboe zetten, zo'n inrichting. Die hebben in een grote tuin. En dat tuinzetter is met een hek van 3 meter hoog afgezet.